Abomes Bing, bing No queda Abrosso in Amsterdam. Aqui na Imagine I See tem foto-expositie die Carina Versluis. Carina Versluis sigi pari hoben que tem zogenaamd enkeltjes kapolis. Dan kan bili aqui na Holanda para buscar meu futuro para estudar. Dat tem debat op interessante debat daarbij over die quinta e Jucorsau of Antillano verdadeiro. Quinta mais ambicioso, quinta mais mignon, quinta e Jucorsau mesmo. E Jucorsau die aqui of Jucorsau na Corsau. Eigenlijk ook interessant, a mim mesmo tem 20 anos de bakinana. Que me pobisa, me quer com meu papamento da bombom ainda. Tem diferentes remarcas, também diferentes hobbies na kinana, que também saco, eu corso na papamento que era também atrás, vooral de tweede generatie Antillianen nang. Que tem hobby eu corso eerste generatie a kinana que nota comprende e tweede generatie andersom. Maar ja, ora moet je naar een land, kinana na Holanda, naar een land, kom bij bing. Dus dat is een coisa interessante bisa awe. Anto 16 de mei, dan também tem repetição, of dan também seguir com outra parte de discussão. Anto lo que também é importante também é que uiteindelijk nós tura coincidência com eu quero só que danke Deus of Antilliana turta uno. Dus niet maar que uno botar, sempre botar parte de Antillianen zijn, que botar de Cuba. Anto vooral aqui na Holanda het wordt hobby versterkt. Door que tem hobby bastante cultura, anto botar mira também que força botar eigenlijk como Antilliano of como Jucorsau. Er is een spreekwoord in Curaçao dat luidt: un pueblo sin cultura, también sin cara. En dat betekent een volk zonder cultuur is als een mens zonder gezicht. Taal is een belangrijk onderdeel van de cultuur. Het is hetgeen wat je eigenlijk bindt met je andere Curaçaose of Antilliaanse broeders en zusters. En op het moment dat je die taal niet beheerst, verlies je ook een beetje de betrokkenheid eigenlijk met de mensen die taal spreken. En dus daarmee ook Curaçaoenaar of Antillianen worden. Wat betreft het betrokken zijn, denk ik dat er verschil is tussen de eerste generatie en de tweede generatie. Ik merk echt dat mijn ouders, mijn ooms en tantes, dat die dagelijks naar Radio Mats luisteren, Radio Criollo, Radio Direct. 's Ochtends vroeg gaat die aan en dan worden ze dan gewoon op extra luid om zich in Curaçao te voelen. De tv gaat aan. Je hebt, En dat zijn mensen die in Nederland wonen? Natuurlijk, in Nederland. Oké. De tv gaat aan en gaat op ATV, RTV 7. RTV 7 inderdaad. Maar bij die tweede generatie, die hier geboren is, die de taal niet spreekt, waarvan velen van ons denken dat het niet belangrijk is, we zijn in Nederland. Maar is dat zo, dat men de taal niet spreekt? Ja, ik merk het nooit zo. Ik denk dat de meeste jongeren met Antilliaanse ouders hier van 12, 13, 14, 15 de taal niet spreken. Veel zullen er wel verstaan, maar ze kunnen het zelf niet spreken. Ja, klopt. Ik heb zelf in mijn familie, zeg maar, heb je een gedeelte, want ik ben zelf in Nederland geboren. Mijn ouders komen alle twee uit Curaçao en ik ben eigenlijk andersom geëmigreerd toen ik 17 was. Toen ben ik naar Curaçao gegaan. Oh, oké. Enkeltje Hato. Ja, enkeltje Hato, ja. Gewoon om roots te leren kennen. Ja. En ik kon inderdaad papiaments verstaan, maar kon er niet praten. De jeugd hier, die krijgt geen binding omdat ze de taal niet spreken. Dus waarom zou je binding krijgen met de eilanden als je de taal niet spreekt? Ik heb het idee dat mensen niet vaak teruggaan omdat dat het niet kan. Omdat er geen goede banen zijn of weet ik veel. Ja. We denken van we gaan pas later als we iets hebben bereikt. Omdat we daar niet zo goed kunnen ontwikkelen. We moeten ook denken, de taal heeft ook te maken met wat voor soort cultuur jij hebt. Ik kom uit een Spaanse gezin. En daar spreken we dagelijks met elkaar Spaans. Als ik op de straat ben, moet ik Engels met mijn vrienden praten. Als ik op school ben, moet ik Nederlands. En als ik naar de Franse kant ga om dingen te kopen, moet ik daar ook nog Frans praten. Ja. Dus ben ik echt verstoord soms. Ja. En daarom kan ik sommige keren niet zo makkelijk in mijn hoofd omschakelen van taal. En ik vind dat alle vier van deze talen voor mij wel iets van zijn nog een gedeelte van mij. Ook al zitten ze ver weg, ze dragen de eilanden een warm hart toe en willen dat alles goed loopt op de eilanden. Vervolgens schrijft Rachel, wat wordt er gedaan om ze erbij te betrekken zodat ze zich betrokken zijn, voelen en blijven. Ik ben heel blij dat jullie hier waren. Praten over jongeren, maar niet met jongeren.
En dan zeggen ze tegen jongen, ja, maar als jullie komen, wat komen jullie dan doen? Jullie hebben geen bagage. Dus ik begrijp die jongen volkomen dat hij zegt van ja, ik moet iets hebben om daartoe te gaan. Om daar te gaan, om iets te laten zien. We kunnen wel zeggen, hey, weet je wat, ik kom erheen. Bla. Maar de eerste was ze dan vragen van ja, maar je bent gaan studeren en je hebt niks met je meegenomen. Je hebt geen papier, terwijl papier niet telt. We hebben nu een minister-president, of hij goed is of slecht, dat laat ik in het midden. Maar Gerrit Schotten heeft geen papieren. Maar hij staat daar wel als minister-president van ons land. En dat is gewoon een achievement. Maar onze mensen hebben nog steeds de mentaliteit, oh, ik moet doctoranden zijn, ik moet een mastertitel hebben om dan te tellen. Dus ik begrijp me, ik ben het nog niet met je eens, dat is een ander verhaal. Maar ik begrijp je wel dat hij dat zegt. Dat is alles. Wat jullie nu bespreken hier geldt voor bijna alle buitenlanders. Als Marokkanen teruggaan naar Marokko, zelfde Tory. Als ik terug ga naar Ghana, zelfde BS. Dus, maar ik wou zeggen van, het is niet zo dat het slechter gaat met de tweede generatie Antillianen. Ik ken genoeg om te zeggen, ook al ben ik geen Antilliaan. En ik hou me bezig met mijn zwarte broeders, weet je, of met de jongeren. En het gaat niet slechter. Het is wel iets dat je moet oppassen dat je niet dingen zomaar van de media meepakt. Wat ik heel gevaarlijk vind, is dat mensen van Antilliaanse komaf zich zullen gedragen alsof Duitsers of Zionisten. Duitsers gedragen zich op een manier dat ze zeggen, mijn taal is mijn identiteit. Een stel van Duitsers op een bepaalde manier. Wat vergeten wordt is dat op de Antillen en op Aruba het altijd zo is geweest dat er nooit één taal werd gesproken. Er werden meerdere talen gesproken en mensen hebben altijd manieren gevonden om met elkaar te praten. Dus we zijn geen Duitsers dat we alleen maar één taal horen te praten. We praten verschillende talen en één van de talen van de lingua francas is Papiamento, maar er zijn verschillende lingua francas op de Antillen. Toen ik hier kwam met een gemiddeld 7,5 voor Nederlands. En ik dacht, ik sprak goed Nederlands. Totdat ik hier begon te studeren. En toen merkte ik dat mijn Nederlands eigenlijk helemaal niet nog was wat het Nederlands eigenlijk hier was op de hogeschool. Ten eerste wilde ik gewoon de organisatie bedanken dat ik deel mocht maken vandaag van deze interessante discussie. Ik heb heel veel geleerd en ik hoop gewoon dat we gewoon allemaal mogen groeien en niet te lang blijven hangen in wie zijn we door al die jaren geweest. Want wie wij vandaag zijn als Antilliaan waren we ook niet in Afrika. We zijn ontwikkeld en laten we verder ontwikkelen als mensen. En ik denk dat dat heel belangrijk is. Dat we niet te lang moeten hangen in wie zijn we, maar wie kunnen we worden. A noite estava uma noite tremendo, estava uma noite inolvidável sobre o jovem na mesa na mesa discutir com outro. E esses não quando estava papiando, não estava papiando over o pessoal só, of die in de markt só, of die in de stage só, of die boneiro, não estava papiando over die Antilliano, over wereldburgers. Anterior wat mira com a inteligência de jovem antenan drijfveer, lo qual kun anche tres dilanti, ante lo qual kuta hona mes bezig, mi da kere chapeau. Well, é a noite muito grande. Toen chance para a Antilliano na Holanda bem muito back papia over die Corsau, over die nossa cultura, como trabalhando com a primeira geração e a segunda geração, fico por direita. Que nossa opinião está eigenlijk. Dus deze ethiek die hebben inkomsten aqui, we querem que nos ajuda outro, door die tem outro in de sua mening aan. Dus een stelling voor wat we moeten toegang de eerste generatie, tweede generatie. Het is een hobby divisie para por vice bom. Sobre na banda ora não sabia como eerste generatie, a de eerste generatie, não sabia que já acaba não se tem trabalho ora não se aqui não. Het verschil daar a work é grupo de Antilliano eerste generatie, anto que nós verstaan onder tweede generatie. Sobre Yunan qua worden dan zeer gedaan, die un tate Antilliano, puede casar con qualquer outro nationaliteit. Het is Antillianos, je taat het Antillianos. Ik ben dan met de eerste generatie. Hoop die dan daarbij, hoop je bon. Ja, en tot die un grupo também, não também de bom. En de grupo met de haaien, hoop je maar intention, que het ding award aqui. Não é parte negativo, pero é parte com o struggle.
Penang kuliah en dan meer Sibereel. Oké, nou ik vond het echt een hele leuke middag gewoon. Ik vond het tof om te bespreken van wat is nou een echte Antilliaan, wat is een neppe Antilliaan, weet je, dat soort aspecten. Het zijn toch dingen die je met je meedraagt, het is een cultuur die je met je meedraagt op je achtergrond. En ja, ik vond het echt leuk om even bewust erover te hebben, weet je. Het inspireert ook van, ja, je kan wat doen. Je hoeft niet te wachten totdat je gepensioneerd bent om naar Curaçao te gaan. Je kan vandaag de dag al een project daarop zetten en ja, dingen doen die je denkt te willen doen als je 60 bent. Enorm getalenteerd sowieso, maar ook gewoon wat ze zeiden, verschillende invalshoeken. Ik vond het echt, ja, sprankelend, live. En je ziet ook dat we de toekomst hebben. Dus. Het was een interessante avond. We hebben over verschillende thema's gesproken met betrekking tot het Antilliaans zijn in Nederland en in de Antillen. Al had ik het gevoel dat met Antillen vaak gerefereerd werd naar Curaçao en dat de Antillen bestaan officieel niet meer. Maar los daarvan was het een interessante avond. Wat ik heel erg merk is eigenlijk dat het zowel aan het begin als aan het einde van de avond nog steeds niet duidelijk was wat Antilliaans zijn betekent of wie een Antilliaan is. Wat is die Antilliaanse identiteit of de Curaçaose identiteit? En ik denk dat zolang we niet in staat zijn dat te definiëren, kunnen we eigenlijk niet verder praten. We moeten definiëren. Over wie hebben we het? We hebben het over Curaçaoenaren, Antillianen, mensen uit Sint Maarten. Maar over wie hebben we het? We hebben het over de bewoners die daar de laatste 2 jaar zijn komen wonen. We hebben het over de inheemse, de oorspronkelijke bewoners van de eilanden. En ik denk dat een hele belangrijke discussie is die eerst gevoerd moet worden voordat je kan gaan spreken over verschillen tussen verschillende groepen Antillianen. Maar al met al denk ik dat avonden als deze zinnig en zinvol zijn, mits ze op een iets wat andere manier worden ingericht en vormgegeven. Cultura, mi razón y equivocación, mi que logro un lugar y dignidad de mi sociedad, mi mester ta mi mester ta mi mes, soño soñar ta asimilo que mi ta, acá na mi sol. Manema desea y no porta bom pon otro acto negligia mi mester ta mi mes, mi que ta feliz, mi que entregar mi libertad pa un glorioso mañana, mi orgullo fugaz. Mundo pa conquistar, ta guarda arriba mi portende llamar y mi no que queda atrás, tanta oportunidad, tanto en mi por triunfar, no me sigue por va, si me extermino vai solo, o ayudo de Dios. No me enfrenta maldad y celebra bondad. Mi mester ta mi mes, mi que ta mi mes. Cultura mi fe, amor cu valor, di queda mi mes. Mester ta mi mes, mi que ta feliz, mi que entrega por mi libertad pa un glorioso mañana, mi orgullo fugaz, un mundo pa conquistar, ta guarda arriba mi portende llamar y mi no que queda atrás.
o tanto oportunidad, tanto en mi por triunfar, lo mi sigue purva, si mester lo viva y son, o ayudo de Dios, lo mi enfrenta maldad y celebra bondad, mi mester ta mi mes, mi queta mi mes, cultur mi fe, amor cu valor, di que